Welcome to the Greenhouse Curacao restaurant. Here at the Greenhouse Curacao, our chefs expertly prepare your food with the highest quality and freshest ingredients. The Greenhouse restaurant is now serving breakfast, serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft vandaag over de voorbereidingen voor een rondetafelconferentie die zal worden georganiseerd door de parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Tijdens die conferentie willen de parlementen schadevergoeding eisen van Nederland voor de koloniale periode. Er is inmiddels samenwerking gezocht met een advocatenkantoor in Amerika die de parlementen daarin moet bijstaan. De bedoeling is dat er een rondetafelconferentie wordt georganiseerd in mei volgend jaar. Gisteren is in het parlement gesproken over de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Hiertoe is onlangs een beslissing genomen door de Curaçaose overheid. Maar volgens Meindert Menky Rooyer van Corsau Dinostour is er nog veel onduidelijk. Hij vreest dat de korting hele nadelige gevolgen voor de ambtenaren kan hebben. Giselle McWilliam van de MAN is niet zo bevreesd. Zij zegt dat het salaris van de ambtenaren intact blijft omdat de 12,5% korting alleen op de arbeidsvoorwaarden wordt doorgevoerd. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Er is een nationaal plan opgezet om misbruik te bestrijden en om bewustzijn te creëren over de stappen die genomen kunnen worden in geval van misbruik. Dat heeft de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Hensley Koeiman, gisteren bekendgemaakt. Het plan is vanaf nu actief. Het richt zich op kindermisbruik en huiselijk en relationeel geweld. Het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn werkt hierbij samen met het ministerie van Gezondheid en het ministerie van Onderwijs. De strafzaak tegen de 4 militairen die betrokken waren bij het dodelijke duikongeval in Curaçao is vandaag voor onbepaalde tijd aangehouden. Dit als gevolg van het feit dat het Openbaar Ministerie aan het begin van de tweede zittingsdag met nieuwe dossierstukken kwam. De advocaten van de 4 verdachten vroegen de rechtbank daarop de al langlopende zaak aan te houden. Dat verzoek is ingewilligd. Een collega van de 4 militairen is op 23 november 2015 tijdens een duikoefening overleden. De 4 hebben volgens het Openbaar Ministerie de dienstvoorschriften overtreden, waardoor een levensgevaarlijke situatie kon ontstaan. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Het ministerie van Economische Ontwikkeling organiseert van 30 november tot en met 2 december de eerste Diaspora for Business Summit. Deze conferentie voor lokale investeerders vindt volledig online plaats. Dat heeft minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina gisteren bekendgemaakt. De achterliggende gedachte van de conferentie is dat er veel Curaçaoënaars zijn die in het buitenland hoge posities bekleden. Curaçao kan hun hulp in deze moeilijke tijden goed gebruiken, aldus de minister.
Voor de maand oktober heeft de Curaçao Tourist Board ruim 13.500 verblijfstoeristen geregistreerd. Dat is de eerste keer sinds de gedeeltelijke opheffing van de reisbeperking naar Curaçao dat er sprake is van zo'n substantiële toename van het aantal toeristen. 94% van deze bezoekers kwam uit Europa en verreweg het grootste gedeelte kwam uit Nederland. Slecht weer gisteren op Curaçao, veel regen, veel wind en daardoor vielen enkele bomen om. De brandweer moest optreden op de Bahamasweg waar een boom over de weg was gevallen. Later moesten ze naar Brievengat in de Dario Salastraat. Daarbij was een boom omgevallen en daardoor konden de bewoners hun huis niet meer in. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.